Dames en heren, mag ik uw aandacht voor het volgende. Aan de orde is namelijk overeenkomstig artikel 7 van het decreet van 15 juni 1997, houdend oprichting van een kinderrechtencommissariaat en instelling van het ambt van kinderrechtencommissaris en houdend oprichting van een commissie van toezicht met betrekking tot voorzieningen van vrijheidsbenemende opvang van kinderen en jongeren opricht de benoeming van de kinderrechtencommissaris. Artikel 7, paragraaf 1 van het decreet bepaalt dat het Vlaams parlement de kinderrechtencommissaris benoemt naar een openbare oproep tot kandidaatstelling en op basis van een vergelijkende selectie voor een termijn van 6 jaar. De jury oordeelde unaniem dat 1 kandidaat geslaagd is als zeer geschikt gerangschikt kan worden, mevrouw Caroline Vrijens, momenteel medewerkster van het agentschap Jongerenwelzijn. Het uitgebreide bureau sloot zich op 21 mei 2019 aan bij het oordeel van de jury en draagt mevrouw Caroline Vrijens aan de plenaire vergadering voor. Namens het uitgebreid bureau verzoek ik de plenaire vergadering dan ook om de benoeming van mevrouw Caroline Vrijens goed te keuren. Is het parlement het hiermee eens? We gaan nu over naar de aangehouden mevrouw Vrijens. Sorry, mevrouw, je kunt misschien even recht staan, want dan weet iedereen. En namens het Vlaams parlement proficiat, we wensen u een vruchtbaar mandaat toe. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.